En ook alle mensen er langs. Echt geweldig dat jullie aanmoedigen. Geweldige sfeer. En volgend jaar zeker weer opnieuw. Het is vanavond de 9e editie van de Huls by Light Run. Wat is er zo bijzonder aan de Light Run? Het is gewoon een heel gezellig, sportief evenement. Midden in de winter. Iedereen komt ervoor naar Hulst, op de markt. Ja, één spektakel. Wil je wandelen, hardlopen, alles kan. Ja, dus voor iedereen. We hebben onze lichtjes al aangedaan, dus we gaan er zo mee winnen. Nou, in ieder geval een goede dag, want het is droog en lekker. We zijn in de plan. Laten we afspreken, we zijn voor middernacht terug, hè? Oké, hoe gaat het terug? Doe dan maar ons 3. Ik heb niet gehoord, hoor. De route is over de binnenstad, de stadswallen en een stukje voor 9 kilometer buitenom de stadswallen. Ja, dus eigenlijk gewoon de mooiste stukjes van Hulst. Koud. Het is wel een beetje slikkerig hier en daar, maar het zal wel van voren zijn. Dus ik ben een beetje bang met de vesten dat het toch wel oppassen is. Maar de rest zal wel goed liggen, denk ik. Ik heb er wel een paar keer gewandeld, maar nou de eerste keer hardlopen. Genieten toch? De voorwaarden zijn heel mooi. En dit jaar de voorwaarden is super goed. Dus vorig jaar waren dus lettertjes op in Hulst. In Hulst, inderdaad. Oh, kijk, dat is mooi. Ja, de Hulstenaars, zijn de Hulstenaars. Wie komt er allemaal uit Hulst? Wie komt er allemaal uit Oost-Zeeuws-Vlaanderen? Het is maar van te wandelen, hè? Het is maar van te wandelen. Prima, meer dan genoeg. Maar hartstikke mooi, het ziet er allemaal weer prachtig uit en mooi evenement, altijd veel mensen. En vorig jaar zei mijn dochter, mama, volgend jaar doen we het mee. Dus hier zijn we er. Er zijn altijd hele mooie creaties bij. We hebben zomaar een hou in schalen bij de Action Mini. Alles was leeg met de lampjes, dus maar in de regel zitten er hele schone dingen bij. En die mannetjes van de AVP die strijden die op de fiets. When you let me in, I wanna be your friend. I wanna guard your dreams and visions. Just wrap your legs around these velvet rims and strap your hands across my engines. Together we can break. Blijven hielen bij elkaar niet zo. We hebben het heel goed gedaan, dames. Super, jawel. Met Lies er ook bij. Goed gedaan hoor. Yo, daar zijn we, jawel, we worden nog even hier in beeld gebracht door natuurlijk de beelden voor natuurlijk, jawel, Omroep Hulst en natuurlijk ook de mensen onder het 6-veld zeg ik weer buiten, ja. Even corrigeren. Even knippen. Met het vingertje in de lucht. Het was super geweldig gewoon. Echt alles top, sfeer top, lichten top, lopers top. Ik top, dus voilà, alles top. Ja, het is heel druk, maar het is heel gezellig en het is echt fantastisch georganiseerd. Zoveel blije mensen, zoveel mooie licht en ook al die mensen langs de kant van de weg. Echt super tof. De route is bekend, maar in het donker toch weer anders. En het is zo mooi om ons prachtige stadje weer op deze manier te zien. En dan als je kijkt naar die paarden achter je, het is echt zo mooi gedaan. Aanraden voor iedereen voor volgend jaar. Goed bezig. We zijn sportief. Ja. Dan is het hier. We zijn er bijna. Dit is een belangrijke wedstrijd voor mij, ja. Dit is een wedstrijd waar je het hele jaar voor traint eigenlijk. Dus ik liep de hele tijd een beetje met de eerste 3 van de 9 mee. En ja, ik zag niet echt meer iemand achter me. En ik had eigenlijk niet verwacht dat ik hier eerst zou worden. Hoe was de route onderweg? Ja, was wel te doen. De wallen lagen goed.
Geen modder, geen nat. Prima, ja. De leukst verklede winnaar. Voor de kinderen die krijgen de allergrootste beker. De ouderen die krijgen ook een mooie beker en een flesje drank. Geniet ervan en als je nog nooit meegedaan hebt, doe volgend jaar mee. Hartstikke leuk. 3, 2,